Dat de Bosplaat bij Dijljocht een bijzonder natuurgebied is, dat is al heel lang bekend. Maar nu wordt het tijd om de badgasten ook te verliezen aan een bezitte in het Tjuster, in wat nou het eerste Dark Sky Park is van ons land. Het is een initiatief van een recreatieondernemer bij Oosterend, die met hulp van de Mienskip en Staatsbosbeheer, de Amerikaanse organisatie die dit predicaat verliezen kan, oerhellen had dat ik echt te dwaan. In 2011 is het idee gekomen voor een Dark Sky Park op de Schelling. En nu is het zover. Nou, dat is echt fantastisch. Na jaren werk dan krijg je de kroon op het werk eigenlijk. Nou, fantastisch dat we nu een Dark Sky Park hebben. Ja. Hij had de verlichting van zijn vakantiepark al zo volle mogelijk behind. En ik boeten het park we er rekken mee houden. En dat docht vertuten. Zij had predicaat zilver kregen. Het feit dat we überhaupt zo'n predicaat hebben is al heel mooi. En dat het dan ook nog zilver is geworden, geeft aan dat het hier toch wel echt donker is. Maar je hebt natuurlijk wel altijd de vuurtorens die bij de Waddeneilanden horen, die er altijd zijn. En je ziet hier ook als het heel helder is, zie je nog wel wat licht van Harlingen en Leeuwarden deze kant op komen. Dan moet je wel echt die kant ook opkijken, anders dan krijg je het niet echt mee. Maar dat zal wel zijn invloed hebben. Heel druk zal het net worden in het Tjuster. Maar het wordt wel rekenen op mensen die hier apart voor de Bosplaat op ziekje zullen. Ja, er worden verschillende dingen voor georganiseerd. Er is al de Nacht van de Nacht in oktober. Ja, dat wordt door het dorp Oosterend en de ondernemers in Oosterend al helemaal omarmd. Die hebben allerlei arrangementen en activiteiten erbij gepland. En wij zijn zelf ook bezig om onze gidsen op te leiden om avondexcursies te kunnen doen. Dus echt de duisternisexcursies. Nou al, we de mensen enthousiast door het gebrek aan licht in het natuurgebied. Iemand uit Utrecht die wijst in augustus op vallende sterren. En die komt een paar dagen later naar je toe. Fantastisch. En nou, bedankt dat je me het even verteld hebt van die vallende sterren. Ja, dus de mensen laten delen in die oerkracht, de duisternis die we hier hebben. Ja, dat is heel mooi. En ja, er zullen allicht meer gasten nu komen naar de Schelling, omdat we nu een Dark Sky Park erbij hebben.